Nunja. Pak een paard. Kijk de paard weg. Ja, goed zo. Doe je paardje vasthouden. Ja? Wie? Wie? Kom maar. Doe je alleen een paardje vasthouden? Ga maar door weg. Ga maar hier lopen. Hoep eens op, eens op. Dunja. Dunja. Oh. Goede kumpen. Is het erop? Oh. Kom maar. Ja. Wacht. Spotje. Kom maar gaan liggen. Kom maar gaan liggen in het gat. Kom liggen. Wee. Kom liggen. Kom hier. Kom hier liggen. Kom liggen. Ja. Kom vast. Kom maar gras plukken. Goed. Zo. Kijk, ga liggen. Ga liggen. Ga liggen. Ga liggen. Ga liggen. Kijk, liggen. Ga liggen. Ga liggen. Kijk. En dan gaat het. Blijf liggen. Hey. Kom liggen. Niet liggen. Nee, kom gewoon gras plukken. Kijk. Wee. Kijk. Woe. Wie doe jij in het gezicht? Kijk. Wie doe jij in het gezicht? Hey. René, pas op, dat doe je. Kom liggen, kom zelf liggen. Dunja, nee. Nee. Kom liggen. Kom. Pak het touwtje maar vast. Anke! Anke! Doe maar mama! Ja! Mama! Niet meer. Pas op, René. Kom. Ja. Ja, dat kan. Hey. Een paardje aaien. Oei. Een paardje aaien. Nog? Dat is op een paardje. Kom. Niet af, papa. Woe!